Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute. Namelijk de Palatijn. Stel je voor, na een mooie tocht rondom Arnhem even neerstrijken in de Palatijn. Een oase van rust waar je je dorst lessen kunt met een authentiek trappistenbier. Geniet hier van een gastvrije sfeer en laat je verrassen door de gevarieerde kaart met voor ieder wat wils. Deze La Trappe locatie is de perfecte plek om de beleving van je fietstocht of wandeling nog rijker te maken. In de serene omgeving, met het groen van Gelderland om je heen, lijkt de tijd even stil te staan. Proost op een heerlijke dag uit.